Allemachtig zeg. Echt vreselijk erg. De boerderij van Ernst Langhout. Ik hoor de brandweer al aankomen. 2. Ik had geen flauw idee waar stoon ooit hingest. Maar ik weet wel dat ik medailjoen had. Stoor je naar de woorden voor mijn lege glazen. Vol verwondering voor de bloed in het hart. De Pleerts bij het dorpje Gouw van zanger en gitarist Ernst Langhout. Hier schreeuwt hij zijn teksten. Hier biedt hij oefenruimte, een studio of een wemplak om muzikale daklezen. Und 10 februari 2023 alles in vlammen opgiet. Oh, waarom kan ik niet voor altijd wezen? Ja, ik weet wel, alles gaat voorbij. En oh, die namen zit in mijn kop, is er voor altijd op morgens kruin. En oh, die namen zit in mijn kop, is er voor altijd op morgens kruin. Op morgens kruin. We waren al jaren een beetje opschrikt, maar de mensen die bij mij op de bank zitten nog volle meer over een verschrikkelijke bron. Dat wil je sowieso net mijn meisje natuurlijk. Maar zeker net in een prachtige boerenpleerts waar je met een heel soort muziekhistorie. Toen kwam Ernst Langhout, Jan Switters en nog 4 oren meesken. Ernst, hoe is het met hij? God wel goed. Ja. Ik ben wel wend om op... Ja, alles is voort. En het ergste vind ik mijn teksten van 50 jaar. Wat lang net al digitaal weer, dus wat net op cd en plaatkamer is. Dat is die lietse boekjes van 1973 zo'n beetje. En dat is al je voort. Dus foto's uit Rusland van 30, 34 jaar verleden. Ja, daar is al de tijd dat erop. Maar van de andere kant, de grote tuin waar ik 300 bijenplanten had, die is er nog. En gelukkig had de verzekering en dat honger op. Want de wie bedrijfsuitoefening kwam, omdat we oefenruimtes en studio bouwt hier. Jan, hoe is het met mij? Ja. Want toen is de studio daar, de Wennis daar. Hier is het van 30, 40 jaar historie. Ja. Om opnames daar te lezen. Ja, zeker. Vanaf 85 ben ik daar al heb opnames gemaakt. En door de hele Europa eigenlijk af en toe opnames maken met bands. Het allerergste vind ik dat ik ben mijn kat kwijt. Ja. En nou zitten ze heel plots van, ja, er komt misschien nog wel eens waarom, die is het weiland in vluchten, maar ik denk het net. Ik denk dat er echt wel verbaand is. Dat is het allerergste. Nou, en dan inderdaad, mijn audioarchief, wat ik heb, dat is verschrikkelijk rut wie dat. Maar ja, het is weg. No? Ja, en wat ergste ik zei, het materiaal, ach, dat komt wel weg, weet je wel. Oorlier naar de brand wordt Ernst slim ziek en komt het te versterren. Een grut god is slein. Zijn naasten beziek je de pleerts en het leven zonder Ernst weer op te bouwen. Wat blijft is zijn muziek en zijn bjemmen. Snoepjes zijn op. Ja, snoepjes zijn op. Snop, op. Je hebt al gehad, lieverd. Nou, soort foto's ben er net meer. Nee, die ben helaas alle jaren verbrand. En ja, hij een hele prachtige foto's in wie ik zelf ook door zijn vol. Maar ja, dat is helaas alle jaren afgebrand. Nu onderhandelen we 2 jaar in.
Dit zijn alle jaren foto's en stikjes van Ernst. Ga je alles samelen? Nee, dat heb ik net in. Misschien mijn vrouw die een had, dat weet ik niet. Ja. Daar is wel groot kans op. Want die bewaar ik alles. Ga maar kosten voor spul. Ja. Veel stroom halen. Is er een soort werk te doen? Ja, heel veel. Vooral deze tijd, hè. En, nog eventjes voor het voorjaar. Wat kleine boompjes eruit. Nou, die begint alweer. Ben je dit altijd al dien werk? Nou ja, de laatste tijd wel. En deed het vroeger altijd, maar ja, die werd wel wat ouder. En ja, dus dat ben ik gaan overnemen. Ik vind het ook heel mooi werk. Ja, lekker veel buiten en ja. Maar het is wel veel werk, het is een groot gebied, dus ja. En er staan een hele soort biemmen. Ja, die heeft Ernst allemaal geplant. Allemaal, 300 stuks. Dus. Ja, dat is die Ernst en Johan. Wat had er een protte en lang bij Johan spelen. Ja, maar dat past ik mooi. Dat past met Johan die kon ik geweldig spelen. Ja, die vielen elkaar feilloos om. Op 4 maart in een dagse reis gehad, voordat er een meis hitte mij. Ja, hoe lang mat en de zeeën vleien, jetter sliep ik. Hij moest nog een jaar leren op dan weer klaar voor onderwijzen. En wij hebben daar wel op wezen. Jongen, doe dat nou eerst nog, dan had het op jetje. Want ja, zo wie wij insteld. Maar nee, het weer... Dat hier er net in de holle. Nee, dat hier er net in de holle. Nee, hij had ik van het begin eigenlijk horen en zijn van... Ja, ik wil de muziek in en dan net heel. Net erbij, maar dan wil ik het volledig doen. En daar wil ik mijn leven op baseren en daar wil ik mijn geld op mijn verdienen. En ja, dat zal ik de motivatie was. Maar dan zei ik van ja, maar ik wil dat net aanmaken, want dat ging dan net aan. Ik wil de muziek in en dat is mijn doel. Dat muzikale, van waar hij dat? Hij speelt altijd al accordeon. Ja, dus wat dat en je ziet dat er wel. Ik kan ook nog draaien toestaan. Maar onder ons, je maakt een heel mooi waaierklavier, een Paolo soprano met al die van die mooie steentjes. En ik heb zelf de akkoorden opzocht, dan zou het eigenlijk op dezelfde manier als Ernst. En Ernst had eigenlijk binnen wat ik graag wou. Want ik hier dan een liedskamertje heen en er hong een hele grote spiegel. En als ik dan stier, dan koek ik me mooi in die grote spiegel zien en dan stier ik daar te spelen. Ernst Langhout begint als folkmuzikant. Maar had zijn eerste successen met de new wave band The Visitor. Het is de tijd van de Koude Oorlog. Hij reist vaak naar de Sovjet-Unie. Net met een geweer, maar met een gitaar. Hij bouwt vriendschappen op. Neemt Russische artiesten mee naar Friesland. Hij schreeuwt maatschappij-kritische teksten. Hij wordt de Frieske Bob Dylan en keert uiteindelijk weer om naar de folkmuziek. Een leven vol van rock and roll.
waarop de delgong hem te pakken krijgt. De pleats als muzikaal vrijplak. Dat ooit begon maar zijn eerste leefde Arina. Dus we hebben het wel ook heel koud gehad. We hadden enkel glas natuurlijk en een beetje tochtige ramen. Dus dan hadden we allemaal dekens hangen, weet je wel, tussen de ene ruimte en de andere ruimte. De grote houtkachel, dat was onze warmtebron. Maar als we dan naar de wc moesten, dan deden we een bontjas aan om naar de wc te gaan. Nou ja, zo. Was het ontberingen? Het waren echt, ja, in het begin was... En het was ook wel heel koud nog in die jaren. We hebben echt meters sneeuw gehad. En ijspegels aan de goten, en bevroren waterleidingen en noem maar op. Dus het was... maar ja, daarnaast had je natuurlijk zoveel mooie periodes en zoveel mooie natuur om je heen. Hoe was het voor jou daar op die boerderij? Ja, ik stond er wel tussenin natuurlijk. Ik ben nooit een muzikant geweest, meer dus de regel nicht. Dus dat betekent dat er altijd wel wat te doen is. Maar we hadden natuurlijk al snel de oefenruimte. Dus eigenlijk hadden we vanuit Sneek heel veel bands die bij ons kwamen repeteren. Dus elke avond was er muziek. En we hadden heel veel mensen over de vloer eigenlijk. En we woonden natuurlijk met meerdere mensen. En ook wel mensen die... Ja, zeiden, goh, we moeten het huis uit, we hebben even geen andere plek. Kunnen we even bij jullie in? En, ik kon lekker buiten zitten, op een barbecue'tje of een avondje doorzakken. Of naar de sterren kijken. Dus dat was eigenlijk wel de reden waarom het altijd druk was. We staan aan het filmen. Zo, tegen de zon in. Nou man. Welkom. En hoe lang wennen sto je er al? Sinds 2000. Dus al, dit is nu 24 jaar. Vriend hier heb ik deze 2 containers, units, op een kop tikt en helemaal verbouwd. En dan zitten we in de tijdelijke oefenruimte totdat daar straks de pleats weer opgebouwd is. Dat is de bedoeling dat we dit hier ermee beginnen. We zijn al met tekeningen bezig, het heeft een tijdje door. Maar ja, we zitten, mijn ernst, die vriend die heel erg ziek, dus dan gebeurt er helemaal niks. En ondertussen kunnen we hier wel mijn band oefenen, dus we kunnen weer een bak herrie maken. Dat is weer, zeg maar, reuring op een plaats. Dit is de stilte voor de zwaan. Op zieke davenbak staan, hè? Dat wil ik het noemen van ergens nog, stilte voor de zwaan. Ens wou niet dat het een park werd. Dus dat is een beetje een balans. Dus ik maak wat paadjes. En alle tropische invloeden zijn van mij. Dus de palmbomen en ik ben wel meer van het tropical. Dat vond hij eerst verschrikkelijk. Dacht hij van ja, wat is dat nou weer? Maar later vond hij het geweldig. Soms als ik dan denk, oh, ik kan het niet meer, ik wil niet meer, dan denk ik van ja, maar ik heb het Ernst beloofd. Het is jammer dat hij het niet kan zien, weet je wel, de boerderij. Maar hij heeft het stokje aan mij doorgegeven. En ja, weet je, er wonen hier een aantal mensen en die rekenen ook op mij. Dus ja, Ernst rekent op me, dus ik ga gewoon door. En het belangrijkste voor hem was de tuin, de bomen. En dat daar goed op gepast wordt. Nou ja, dat kan ik. Ik had wel even paniek toen hij zeg maar, ons zou verlaten. Of ja, wat moet ik met die bomen? Ik wou eigenlijk bij elke boom wel instructies. Van wat moet ik hiermee? Toen zei hij van... ach, ik deed ook nooit wat met die bomen. Ja, het is echt ernst. Ze poesje, ze sliep altijd bij hem. En ja, normaal dan kwam ze nooit bij mij, nooit. En na de brand, toen was ik als eerste hier op het erf. Dus toen woonde ze wel bij me. En het heeft even geduurd voordat Ernst hier kwam wonen. Want die woonde eerst in het dorp. En
Ernst was nog geen 5 minuten op het erf. En je hoort hem natuurlijk altijd lachen en praten. Ernst heeft ook echt een zangstem, dus dat hoor je duidelijk. Zij hoort dat onmiddellijk en in 5 minuten is ze was weg. Ze ging direct bij Ernst wonen. Ja. Ja, katten kunnen wat dat betreft pijnlijk eerlijk zijn. En ik heb haar ook niet meer gezien. Totdat Ernst overleed. En toen kwam ze weer bij mij wonen. Ja, dus ik ben haar fallback, zeg maar. Dus ja. En ze mist hem ontzettend. Dat merk ik ook aan haar, hoor. Ja, Jerry Buddy. Hier met de poeske van Ernst, hè. Nee. Wat is dat? Kom je op de televisie? Houd die vast in de stilte voor de storm. Houd die goed vast, houd die vast in de stilte voor de storm. Voor de hand, houd die vast in de stilte voor de storm. Ja, vanaf maart zo'n 80 was een beetje hebben we dat niet eerst optreden uitnodigen door de underground van Leningrad, steeds maar, het huidige Sint-Petersburg. En daar hebben we dus eerst optredens en er was gewoon een grote aansluiting van de Visitor en de Russische underground scene, zeg maar. Die zo'n beetje wel dezelfde muzikale ideeën, ik. En soms die tijd, zo dat eerste concert ben er een keer ben ik zelf nog een keer op tol geweest. Сейчас, итак, вот этот молодой, симпатичный человек Ярослав Павлов. Is die reis naar Rusland voor hem van grote betekenis geweest? Ja, ik denk het ook. Ja, dat heeft hem ook wel heel erg verrijkt. In zijn teksten en zijn inzichten en zijn vriendschappen. En hoe die mensen in het leven stonden. De Russen hebben toch een beetje een andere mindset dan wij. Dus ze zijn, ze kunnen goed met problemen omgaan, zullen we het zo zeggen. Dus ze zijn wat dat betreft heel makkelijk. En dat past ook wel bij Ernst, want die maakt ook niet echt heel veel problemen over dingen. Die accepteerde ook wat makkelijke dingen. Dus en dat je zo'n hele nieuwe wereld ingaat eigenlijk, daar was hij op allerlei manieren wel ook mee bezig. Om dingen te ontdekken. Maar dit was natuurlijk een soort geografische nieuwe wereld. Dus dat heeft hem wel heel erg geïnspireerd, ja. Wake up, there's a war outside. All across the television screen. What the hell's going on out there? Why you hear voices? Where do you belong? Any place, anywhere? Where do you belong? Any place, anywhere now? What's the trouble in your screwed up head? Didn't you know that almost everyone in this creep-infested world is flaming mad? What's that gonna do with the war outside? Everything, sucker, rip the veils of your eyes. Everything, sucker, rip the veils of your eyes. And take those brains in those hands and plug them on. Dit wie in Wolga, dit is in Volgograd. Maar het eerste optreden van deze tour, die door de drie weken tour in het kader van mede georganiseerd door de Russische Greenpeace, zeg maar, milieutour. En die begon in Gorky. En in Gorky wie ik de eerste buitenlandse muzikant zonder de Tweede Wereldoorlog die daar spelen mocht. En dat publiek natuurlijk, ik bedoel, dat wie van mij uit naar hun toe, maar van hun uit is het toch als de allereerste buitenlander die het zei Schienmeijer. Dus dat wie zei het van, hey, the times they are changing. Hij was ook wel een inspiratie voor mensen door zijn manier van zijn verhalen, zijn kennis van allerlei dingen. Van geschiedenis, van wetenschap, noem maar op. Dus dat filosofie, we lazen ook van alles. Dus hij had wel ook die soort, vaderrol klinkt een beetje ouderwets, maar inspirerende rol voor andere mensen. Hoe hij in het leven stond en
hoe hij met dingen omging en dergelijke. Dus ik denk dat hij in de Friese muziek en in de Friese cultuur wel een belangrijke plek inneemt, nog steeds. Ik heb hier een hele lange geschiedenis. En Jan die went het hier al heel lang. En ik heb hier ik wennen vroeger, van 1986 tot 1990. En dat heeft me ik vormd, zoals ik ben. En daarom het viel dit was thuis. Absoluut. Een mooi buitenleven, echt vrij. Het is echt een muzikaal avontuur en een soort vrij plek voor de mensen die echt een beetje vrij leven willen. Ja. Allerlei culturen, dat helpt net uit. Kom ik gewoon deel en best welkom. En zo weer Ernst, hè? Die Ernst wie altijd een praatje. Dan zeiden we, hé, Borman. En een dikke lach. En dan hebben we het er even voor. Ja, dat is echt heerlijk. Ja, prachtig. Daar kijk ik veel van. Ja. Ik heb er een applaus in zitten. Wat heb ik erop zoeken? Dat is een derpje. We hebben ontiegelijk in de Pleert, hebben wij in de oude studio, hebben we de nachten teruggebracht. Met zijn opname van zijn plaat en hoe hij solo dingen en akoestische dingen. En dan zitten we dus nachten daar in de controleruimte en helemaal wat blauwen. En op een gegeven moment komen er automatisch telkens meer effecten in. Want ja, ik werd echt stom van al die rook. Ik rook zelf net, maar ik werd ook een beetje high. En al die effecten erin, een beetje meer echo, een beetje meer kalm. En dan horen duizend, dan komen we bij me, dan zullen we even luisteren. Oh ja. Door eerst het effect, maar weer eens even wat naar beneden. Dat werd een beetje te gek. Maar zulke dingen, dat zijn herinneringen aan de muziek, hoe ik bezig ben. En dan is hij gewoon wel nog steeds aanwezig. Nou, zo. Alles wat wij hadden, vonden we ook heel fijn om te zorgen dat andere mensen daar ook van mee konden genieten. Dus ook van de mogelijkheid om je eigen muziek te maken, om eindeloos muziek te luisteren van andere bands, inspiratie op te doen. Het is een hele rijke periode geweest eigenlijk. Dat vonden wij ook, van zo moet je eigenlijk leven. By a lonely prison wall, I heard a young girl calling. Oh, Michael, they are taking you away. For you stole Trevelyan's corn, so the young might see the morn. Now a prison ship lies waiting in the bay. Ze vragen je dan vaak, wat vind je nou het mooiste? Nou, dat kan ik nooit zeggen. Want de ene keer vind je dat mooi. En de andere keer vind je dat mooi. En dat hangt ook af van je eigen instelling en hoe je er zelf op het ogenblik moet denken. Want dat ik nou kiezen moest. Van altijd jong. Ach, ja. Maar de verregels, ze krijgt van, waar herkent Ernst in? Natuurlijk is hij muziek, maar ik vooral hier ook het hiem. Het plak hier, mij de pleert en het hiem. De meer dan 300 jaar die er zelf planten had. Ik had er net maar heen moeten gaan, maar ik denk dat dit hiem en dit plakje voor hem misschien nog wel het belangrijkste is. Want dat joeg hem de basis om aan het oren werd het wang. Ja, dit weer het plakje wat hij zelf creëert hier, wat hij zelf alle jaren dien hier. En ik denk dat hem de kracht en de basis echt joeg om al die oren uitvluchten dwan te keren en al die experimenten die er dien had. Hij had altijd een plak werd erop waarom komen koer.
En dat is denk ik ook waarom wat dit plak zo verschrikkelijk belangrijk voor hem wie. En daarom is het voor hem ook heel belangrijk om te zeggen dat wat hier opbouwd is, gewoon bestaan blijft. Dat mijn carrière terug oppakt wordt. Dat de studio er weer komt, dat de pleats er weer komt, dat dit plakje behouden blijft. Dat is voor hem ook heel, heel, heel belangrijk. Dit heb ik gemaakt omdat we natuurlijk met de boerderij brand. En met mij ging het niet zo goed na de brand. En, maar ja, ik moest wel nadenken over van, ja, hoe gaan we de boerderij maken. En als het niet zo goed met je gaat, zijn woorden best wel lastig te vinden en je uitdrukken. En toen had ik bedacht van, ja, als ik nou gewoon een 3D maquette maak, dan hoef ik ook geen woorden te zoeken, zeg maar. De brandweer staat er al. Dus hij kan helemaal open. En zo kon ik zeg maar ook aan Ernst uitleggen van, ja, dit vind ik mooi. Hier de ingang en achter de schuur. En Ernst die had een, ik vond het heel lelijk, een hele lelijke kast had hij. Hij vond hem zelf prachtig. Maar die heb ik wel in de boerderij gezet. Dus dat heb ik tegen hem gezegd. Van kijk, je kast staat er ook in. En dus ik heb er ook lampjes in, die doen het nu niet. Maar dan, 's avonds gaat die aan en dan zie je zo'n kleine boerderij. En dat is natuurlijk, het is wel heel pijnlijk. Ja. I sit beside the fire and think of all that I have seen, of meadow flowers and butterflies in summers that have been. Of yellow leaves and gossamer in autumns that there were, with morning mist and silver sun and the wind upon my